Ja, ik ben bezig. Oh, toch?
Piggonnen zijn het drinken. Ça va? Ça va? Ça va bien? Kom jongens, kom op binnen. Zet het zo om. Kijk eens op. Heel veel bloed voor de rest. Wacht even, kom op binnen. Hé, kom. Ik zeg je hoe joh, dat kost alleen maar baan. School. Hé. Wat ga je weg? Waar ga je toe?
eerste en ik denk dat we nog een stokje van me gemaakt gedaan. Oh, en dan is wel gefixt, hè. Dan is er 2 knopen. En er is 2 van die strepen erbij. Ongelooflijk. Dan kan het stadhuis niet meer kapot. Ze zien het meer, ze zien ze de polen al vergroeten dan. Want dan wordt behoorlijk op zijn kop. Van dat scheren. Zeg, als ze klaar is, bel me op, dan kom ik hier. Dat is een goed lachen wat ze erin gevogeld heeft. Wat de film op hebben. Dat denk ik gewoon, waarom te blijven maar piemelen met dat ding. Weet jij, 1,5 uur is wel. 1,5 uur, mensen. Nou, 1,5 uur stond wel op dat kloon, dus dat is eerst dat de mensen straks verhoren.
zijn veu, wat treedt dat pijn aan? Zwaai even. Nog een keer. Nog een keer. Ja, de charlatan zit al even bezig. Moet zich wel scheren, dat heb ik wel gezien.